Emiel, hoe is het, jongen? Ja, best. Ja? Ja. Drok met leven of niet? Ja, druk. Altijd druk. We hobbelen lekker verder. We rommelen weer terug, hè? Ja, Dus, ja. We hier nooit het Waterfestival, maar dat bestaat al een hele tijd net. En het verbaast me net, maar het had even door voordat er een Woordstokfestival komt. Zo. Weer heegteerd, hè? Ja, dat vond ik ook wel. Ja. Ik ging wel jeder voor eigenlijk. Ik denk, waar komt er nog eens? Ja, hier is als jij er west. Maar Is hij- is hij er ja, weg? daar kwam ik later achter. Maar dat wie vrij lieds en alles. En ik denk, nou, wist wat? We claimen de namen. Zet in de agenda, Santje februari. Dat wordt een bijzonder feest. Met hem zit Emiel hier, Jordek even. Wat is dit voor festival, joh? Wat is dit bij je op het Hiem of zo? Of? Nee, bij Jan de Vries, die had een grote loods en die woe er alles. Hè. Jan de Vries, die had ik, die de veen op altijd qua catering en dat soort dingen. En die hiermee in coronatijd als vrouw, of daarvoor, dus toen zie ik bij hem. En nou ja, toen wurde dat niks vanzelfs. En toen hier een Jel Jerlien zag er wel wat contact van. Hey, ik heb net eens wat organiseren bij me in de loods. En nou, ik zei er maar een grapje van haar. Ja, nog helemaal op een heel grote plak staan met een groene kop. Maar zo'n loods is toch ook wel weer bijzonder, of niet? Ja, ja, er zou volle verschillende dingen stonden. Wie je nergens meer van op. Maar, Een grote loods of niet? ja, het is een heel grote loods. Maar je kan het zo indelen, zou het er wel eigenlijk. Er zit een grote sket in het loods. Maar als het nog heel goed verkeerd wordt, gaat het sket naar achter. En dan is er altijd wel weer een mouw aan te passen. Ja, nou ja, dan ga je zitten en dan mag je wat betekenen. Dan speel je hem zelf natuurlijk als hoenekop. Ja. Nou ja, maar even door de rest van de line. Waar komen er dan nog meer? Nou ja, we hebben wat lokaal talent. Jan en de Shekje draaien, Oele Plop en Stijn Land. En, maar ja, waar ik heel grutsk op ben is de Dutch Boys. Vertel eens, wat is het verhaal? Ja, nou, dat luister ik dus echt al van jongs gewoon. Boer Harms en dat zong is Beb altijd en al. En heb jij mijn Swien ook zien? Amerika en alle Pekela. Dat zijn al van die piratenhits die iedereen eigenlijk wil kennen. Ik kom er trouwens achter dat Pruttenmeesten de namen net bij die hits ken. Maar die Dutch Boys die zijn heel geschoft bij ze ermee stoppen. Maar ze zijn nu in de originele bezetting weer een beetje doen. Ze noemen dat ze toch het echt voor de willen. En voor zover ik weet, had ze ook nog net zo'n volle plak in Friesland staan. Ze zijn al aardig op leeftijd. Maar ik ben echt heel blij dat we die erbij hebben. Ja, because ik gewoon een glimpje. Ja. Ja, geweldig. Dus zei is dit. Want ik hier die aankondiging wat zien. Ik moest er ook eerst op googlen. En toen dacht ik, inderdaad, ben zij dat? Ja. Nee, maar ik dacht, mijn zoon nam op een poster. Ja. Nou ja, dan verkeer je die kaarten wel. Maar het bleek dus de Pruttenmeesten de noemers wel kennen, maar de namen net. Dus Ik ben Boer Harms en ik kom bij Drenthe, de gal van disco. Ik weet het is niet te geloven, maar het is zo. Ja, nou ja, die dus, ja, fantastisch. Maar was hij dan nog van lobbyen om die in een loods te krijgen of net? Nou, dan was het voor beteiligen. Ja, maar Ja, en, omdat ze het ook wel voor een groot deel voor de lol doen. Dus. Ja, dus ik wist ook net dat ze zei het wil wonen of Nou ja, net. het is of, een typische plak natuurlijk. Ja, hè, dus, maar ja, we hadden het van mannen kregen, dus ze zijn erbij. Ja, nou hier met de hoenekap dus. Ja, en Danny Panadero, nou, die weet er echt altijd een schitterend feestje van te meidje. En Jan en de Shekje draaien, dat is wel leuk, die komen uit de regio. En, Ik ken ze net. Nee, en geen één keer ze, nou, ze ben ook nog maar krek begonnen. Maar, Wat is het? Gitaren? Of, nou, Jan is op zang, dan hebben ze een bassist en een drummer. En ze spelen al je covers. Maar ze spelen ook altijd Prutte Hoenekop covers en Stravelte en Streetlizzer en dat soort dingen. Maar ik wil wat CCR en dat soort dingen. En dat doen ze gewoon hartstikke leuk. En ik vind het altijd wel mooi om nou, vooral jong lokaal talent podium te gaan. ja. Tweedelerheden. Tweedelerheden. Had je woord? Nee. Ja. Boekemandje. Ja. Goed zo. Ja. Ja, het betekent dat het ook wel eens een mooi feest is. En dat in februari. Dus het seizoen begint petit dit keer. Maar, Ja, nou ja, dan kun je even lekker in de stemming komen voor het seizoen. Ja. Even, Hoenekop nog plan voor dit hier? Of gewoon lekker spelen? We hadden er gewoon dat we hadden ook besloten dat we een nieuw album uitbrengen zullen. Dit hier al? Dit hier nog. Ja, nou ja, dus, maar het kneuren, maar de studio in. ja, nou, mixen. we hadden sowieso iets van 4 singles binnen al uitkwam. Maar ons laatste album is monsterachtig en dat is echt van 2000 Ja. Dus, maar we hebben 4 nummers die eigenlijk de zaal op kennen. Maar ik ga nog wel 20 hele nummers lezen en die moet ik gewoon aanmeiden. En ik moet mezelf gewoon dwingen om die nummers aan te meiden. Want er zit echt heel leuk spul tussen. Er komt een nieuw album aan en dan ben je gedwongen om nog even terug te zetten. Ja. Dus. Maar eerst, ik zit er maar even bij. Santje in februari. Je hem nog even. Er ben wel kaartjes in de vakverkeer te kepen te krijgen. Ja, dus woordstock.nl. En er ben nog volop kaarten te krijgen. En oors maakt ze weer de loods wat grutter. Dus ik zou zeggen, kom alle jaren. Was ik nog een primeurke, hè? Nou, ja.
Ja? Ja. We spelen dit hier op Zwarte Cross. Dat is fantastisch. Ja. Op het Grutte Zwarte Cross Festival. Ja, ja. Dat is fantastisch. Dat gingen we net toch, dat we dat ooit nog eens een keer van... Wel hoopt. Maar ik denk dat je dat misschien een beetje het idee heeft van dit wordt hem net meer. Nee, want in het verleden hadden we wel eens gedacht van... nou, ze willen ons daar net hebben. En Bouke Algra, die had een keer heel bot zijn best voor ons dingen. En zei, ja, ze wonen er eerst net hoor. Maar dus we dachten van, dat wordt nooit wat. En nou, een skofkeling kregen we een mailtje van dat we daar spelen wonen. Met de gage weer en dit, dat. En dat is ondertussen is dat akkoord gegaan. We weten alleen nog net wat voor die, maar we gaan die kant op. Net stenen, maar dat heren. Nou, gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, nou, Zwarte Cross is wel een bijzonder festival. Ja, Ja, Prutte Friesen, hè. Dus ik heb een ja mooi met het feestje. idee achter en de plotloon en de cross. Dus dat, Ja, dat het past is natuurlijk een perfect heel het festival worden nadat het ooit wie. Maar wie, ja. nou ja, we kennen het watje. We hadden er nog nog. op. Ja, eerst Woordstak. Eerst dat valt Woordstak, mooi. ja. Twiezeler heden, dames en heren. Santje februari. Op site, via de site, binnen de kaarten te krijgen. Ik ben Boe Hamstenigen. Ja, precies. Ja. Amerika en alle pekela. It's okay. Oh nee, oh yes, oh ja. Succes, jongen. Dankjewel.